prima. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond voor iedereen. En dag Tante Sjaan. Bij deze, hoe ver ik gekomen ben met breien. Sorry voor het onstabiele camerawerk. Ik zal kijken dat ik kan draaien en dezelfde kant op kan kijken als jullie. Zo, dus ik ben tot zover gekomen. De zak is nog niet vast. Dus dat is nog steeds een flap. Dus dat moet nog gedaan worden. En als deze halslijn zo zou blijven hangen. Oh, wat zou dat mooi zijn. Maar ja, dat gaat niet gebeuren. Dat gaat van mijn schouders af afglijden. Dus dat wordt hem niet. Ik ga nou een beetje op en neer breien, zodat de nek iets hoger wordt. Gewoon dat het even iets meer aansluit. En dan doe ik een rode boord erop maken. In eerste instantie dacht ik om de boord even lang te maken als de mouw en de boord onderaan. Maar ik denk dat dat te veel is. Ik weet het niet. Het zal wel zo zijn dat ik begin te breien. En dan zie waar ik uitkom. Dat zal het wel worden. Want ik denk dat dit erg veel is. Vooral gezien het feit dat ik dit nog een eentje op moet breien. Of tenminste, ik ga beginnen met hier een keer op en neer te gaan. En dan waarschijnlijk, nou ja, ik weet niet precies hoe dat ik het met de mouw doe. Maar in ieder geval, ik ga een paar keer op en neer. In plaats van helemaal rond. Zodat de achterkant iets omhoog komt te zitten. Zoals ik zei, van als dit zo blijft zitten, dan is het prachtig. Maar het blijft zo niet zitten. Dus, zover ben ik gekomen. Oh, en dan moet ik ook nog de mouwen dichtmaken. Want dat is nog, die zijn nog open. Dus de nek afbreien, mouwen dichtmaken, zak vastmaken en dan ben ik er. Diepe zucht. Ja, ik heb nou best wel veel gebreid aan, want dat is veel hè. Tjongejongen, dan staan er toch wel veel steken op je naald. 260. Oké, als het fijner garen was geweest, dan waren het nog heel veel meer steken geweest. Maar ik vond 360 toch al wel erg veel. Goed, tot zover de update van mijn breiwerk. En ja, verder niet met ander breiwerk bezig geweest of andere handwerken. Puur aan deze trui gebreid. Dus dat is het. Ik zal het laten zien wanneer het af is. Tot zover. Groetjes. Dag.